ene van u is voor de waan, maar die mensen aan het wetter in, maar dat ligt het me net zo leuk dan. Maar door de kant besteden krijgt bij de praat die doet van heel goed doel. En dan, dat is 100 punten. En dan vinden we het fijn dat we dit even de waan maken. Ja. Zo Griet er nou in springen willen? Nee, dat zei ik direct in taken. We taken het nooit al hard. Ik zei, dat is gries bij jongen, maar dat je er dan show en dan wil je al, de berilling in die oor al. Het waar valt net zien, want ik heb het zelfs niet in iets lezen. Maar dat je show met die mensen dat ze toch om een spraakmachine van een broer dit ziek is, dan een rolstoel van dit ziek. En dan denk ik van nou, dan trot ze eerst alles en dan stap ze erin. Ben je bang om erin te springen? Nee, dan begin je er niet aan als je bang bent en dan doe je het niet. Doe, spannend? Ja, dat wel, maar nee, we gaan gewoon, komt goed. Hoeveel een graad? Nou, zet hem het zien. Ja, om het zien. Ja, bij het gewicht, je wat Ja. Maar waar ik maar shit te denken. Mag je zitten? Ik zit er! Ik zit die jongens erin. 4, 3, 2, 1. Dit is net leuk. Dit is net leuk. Je had de Fabian hier Dit hier weer de 75. En weet je met dat online dat er nou minder binnen? Nou, er binnen ik weer wat meer naaiersdoeken in de buurt georganiseerd. In Rustveer er een bij kom. Dus het kan ik wezen dat verspreidt het hem ook wat meer. He? Die tanoors, die kan nu wij komen en je kan, nou die kan dan daar ook heen. Dus dat zou een mogelijkheid wezen kennen. Valt mij. Ik hier kaarten verwachten. Ja. Nou heb je met z'n allen 350 euro opgebracht. Dan ga ik toch even naar een van de dames in Nijst. 350 euro, dat heb ik met mijn beide dochters opgebracht. En de andere vrouwen die hadden meer geld opgebracht. En hoe vallen we dat? Dan weet ik zo net. Zo'n 100. Ja, zo'n 150 en die andere beiden heb ik nog een best bedrag. Ja. En dat haal je voor een rit naar Guatemala. En je dochter, hoe is het? Jelly. Jelly, doe eerst de weddenschap afsluiten. Als ik meerdere keren met de Hollander wet, dan krijg ik voor elke keer 5 euro, hè? Ja, klopt. Hoe weer dat? Want dan zit je te trillen en te blauwbekje. Nou, het is best wel koud. Ik hield toch naar de mat wel even lekker. Maar ik ben toch wel 2 keer onder de kop onderweg, ja. Verrassend dichtbij in Noord-Oost-Friesland.